Ook in de gemeente Hardenberg zijn we bezig met de energietransitie. We zijn bezig met het opwekken van duurzame stroom, middels wind of zon. Maar wat we vooral ook doen is proberen energie te besparen. En we hebben samen met inwoners van Hardenberg die een hoekwoning van dit type hebben, gekeken naar hoe ze hun woning het beste kunnen verduurzamen. Ik sta hier bij de woning van Bernard Wijdkamp. En hij is een van de inwoners van de gemeente Hardenberg die heeft meegedaan aan het ontwikkelen van de routekaart. En een routekaart is eigenlijk een soort handleiding van hoe iemand die in dit type woning woont zijn huis het beste kan verduurzamen. Hoi, jij moet Bernard zijn. Ja, dat klopt. Hoi, ik ben Bernard. Kijk, Bernard. Ik heb gehoord dat je hebt meegedaan aan het ontwikkelen van een routekaart. En wil je ons daar iets over vertellen? Ja, natuurlijk. Van harte welkom. Oké, okay, dankjewel. Ik heb begrepen, jij woont hier nog niet zo lang, hè? Nee, dat klopt. Ik woon er nu voor mezelf ook net 3 maanden woon ik in dit huis. Ik heb een jaar geleden dit huis gekocht. De HR++ gas zat al. Overal in het huis. Spouwmuurisolatie van goede kwaliteit. Zo ook later ondervonden door de energieadviseur. En ventilatie was verder ook goed op orde. In dit geval ontbrak vloerisolatie, dakisolatie. Eventueel een vernieuwde warmtebron ook, zonnepanelen. Dus je was al wat van plan te gaan doen. Ja. Dit kwam eigenlijk net op het goede moment. Dus je kon een mooie combinatie maken. Ja. Ik heb ook gehoord dat er adviseurs bij jou thuis zijn komen kijken. Kun je daar iets over zeggen? De adviseur inderdaad is hier langs geweest ook. Is ook onderdeel van het traject ook. Wat erbij hoorde. Ze hebben mij voornamelijk inderdaad ook heel veel dingen ook bevestigd. Ze hebben me ook veel andere technieken ook voorgesteld om toe te kunnen passen in het verduurzamen van het huis. Maar heeft de adviseur jou ook nog tips gegeven waar je naar weet? Dat had ik nog niet, zelf nog niet bedacht. In die zin wel meer scherpte inderdaad op, laat zeggen, het jasje dicht doen, een stukje tocht. En verder, wat ik voornamelijk ook zie, is inderdaad ook gewoon bevestigd. In die zin, voor dit woningtype inderdaad, kunnen deze maatregelen het beste worden genomen. Wat heb je aan maatregelen uitgevoerd? Uiteindelijk heb ik vlak begonnen met de vloerisolatie, dakisolatie, vervolgens hybride warmtepomp gemonteerd. Okay. Daarbij ook eigenlijk al het leidingwerk daar wel voor vervangen, omdat ik de convectoren hier zo ook heb geplaatst. En tot slot zonnepanelen op de bijschuren hier zo. Ja. Dus het is ook zo dat dezelfde mensen die hetzelfde type woning hebben ook heel veel van elkaar kunnen leren. En ook dat die aanpak voor mensen die nu niet in die groep zaten, die kunnen met wat jullie geleerd hebben, zal ik maar zeggen, ook met hun huis aan de slag. Ja, zeker. Met de groep waar ik in zat is deze kaart ontwikkeld. Ja. We keken inderdaad van wat kan je allemaal doen in de woning. Kan ik ook echt vinden in de kaart. En die is gebruikt bij de controlegroep om te zeggen van nou, is het ook representatief? Is dit voldoende voor andere woningen om daar ook een huis mee te kunnen verduurzamen? En bij de controlegroep is gebleken inderdaad dat het kan. Hey Bernard, dankjewel dat we bij jou thuis mochten kijken. Ook dank voor de toelichting die je hebt gegeven. Ik denk dat veel mensen in Hardenberg die hetzelfde type woning hebben als jij veel kunnen hebben aan jouw ervaring in de afgelopen periode. Ja, en we hebben nog een kleine blijk van waardering meegenomen, een cheque. Die kun je vast goed gebruiken, want je hebt veel investeringen gedaan. Dus nogmaals, dank voor je inzet. Ja, en, dankjewel. Pak hem aan, alsjeblieft. Top. Vandaag was ik bij Bernard. Hij woont in een hoekwoning. En we gaan verder met andere woningtypen, om ook voor die woningtype te kijken hoe die het beste verduurzaamd kunnen worden. En het volgende woningtype dat aan de beurt is, staat er eigenlijk naast. Dat is een tussenwoning. En dan gaat het om tussenwoningen tussen 1965 en 1991, die in die periode gebouwd zijn. Wil je meer informatie over het verduurzamen van uw woning? Kijk dan op onze website.